Hallo. Hola. You. Hey. Dit kan echt niet. What the fuck? Hallo en leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Her vs. Globe, de Finland-editie. Ik ben op dit moment al 1 maand in Finland. Unbelievable. Ja, 1 maand. En ik dacht, ik maak een video en ik ga even bespreken. Wat heb ik al gezien? Wat heb ik al gedaan? Wat staat er nog op de planning? En vooral, is de cultuurshock er al geweest? Ja. Dus, let's get started! Dus wat heb ik nu eigenlijk allemaal al gedaan? Tijdens mijn eerste maand in Finland heb ik best wel veel gezien, denk ik. Het begon met een spontaan tripje naar Vasa met wat andere internationals. De natuur was daar echt heel mooi en de gebouwen en de architectuur was ook echt prachtig. Maar toch had ik me iets anders voorgesteld bij die stad of zo. Ik had niet echt het gevoel dat het een bruisende stad was. Terwijl mensen ons echt wel hadden gezegd, je moet echt naar Vasa gaan, echt helemaal tof. Ja, vond ik toch een beetje een tegenvaller, eerlijk gezegd. Maar het kan natuurlijk altijd zijn dat Vasa echt pas tot leven komt 's avonds. Want het zou een studentenstad moeten zijn. Dus misschien dat het echt zo tot leven komt met de studentenparties, maar geen idee. Natuurlijk hadden we ook onze introductiedagen op de campus. Dat was iets waar ik heel hard naar uitkeek, met een beetje spanning. Maar uiteindelijk weten we allemaal dat introductiedagen echt niet zoveel voorstellen. Het is gewoon heel veel informatie die je eigenlijk wel al weet. Maar het academiejaar werd wel echt feestelijk ingezet met een optreden van de Portion Boys. Dat is een Finse band. En sorry, maar die beelden kan ik jullie echt niet... Kijk gewoon. Enjoy. En later die week zijn wij ook uitgenodigd om gratis te gaan kijken naar een voetbalwedstrijd. Seinäjoki speelde tegen... Ik weet eigenlijk niet tegen wie. We weten allemaal, ik ken voetbal. Ik ga gewoon kijken voor de vibe, oké? Ik heb geen idee. Maar het was wel echt een ervaring. De ploeg van Seinäjoki speelt ook in de eerste league, eerste divisie van Finland. Dus je kunt er wel van uitgaan dat die mannen wel echt kunnen voetballen. En dat was ook zo, want Seinäjoki won. Ik ben deze maand. Ik ben deze maand ook gaan wandelen. Of zoals influencer Rani zou zeggen, solo hiking. Dat was echt super fijn. Maar het was wel even moeilijk. Omdat ik ben gewoon van te gaan wandelen en ik weet waar ik naartoe ga. Als er is een pad of er zijn pijltjes die mij vertellen of ik de juiste kant uit ga. Ja, hier was dat dus niet het geval. Langs de kant is dat misschien ook wel logisch, want hier in het noorden heb je de Everyman's Right. Wat dus eigenlijk zegt dat je als persoon mocht gaan en staan waar je wilt, zolang je respect hebt voor de natuur. Dus in feite zou je gewoon je tent ergens kunnen droppen en daar mocht je een nacht slapen. Zolang dat je niet te dicht bij andere mensen huis zit en gewoon de natuur respecteert. Dus dat is wel fijn, maar was wel echt een aanpassing. Uiteindelijk, I survived. Heel trots op mezelf. Ik ben niet verloren gelopen, of toch niet voor zover ik weet. En op het eind van de dag had ik toch wel 15 kilometer gestapt. Waarvan
toch de dikke 10 kilometer ik echt niemand ben tegengekomen. Ik leek gewoon alleen te zijn op de wereld. And I kinda liked it. Ondertussen zijn we ook al 2 keer naar Tampere gegaan. Was eigenlijk wel funny, want Lotte en ik moesten een presentatie doen over Tampere. Allee, we hadden dat gekozen, maar bon, over Tampere. En ik dacht, zou het niet leuk zijn om voor die presentatie naar Tampere te gaan en daar foto's te trekken en die dan in de presentatie te steken. In mijn hoofd was het grappiger dan het in het echt was, maar bon, het was leuk. En Tampere zelf is wel echt een fijne stad om te zijn. De winkelstraat zelf geeft mij soms zo wat de meer in Antwerpen gevoel, maar dan met minder mensen en anders. Dus misschien niet echt de meer, maar je get what I mean. Het voelt meer levendig aan of zo. Het bruist wel wat. Ik ben daar naar het Lennon Museum geweest en het Spy Museum. Maar het Lennon Museum is echt een aanrader, is heel tof. Het is het enige Lennon Museum in de westerse wereld. En het is gemaakt in de ruimte, in de kamer, waar Lenin en Stalin elkaar voor de eerste keer hebben ontmoet in 1905. Ja, ik heb moeten afkijken. Sorry, ik ben de Finse mentaliteit al gewoon. Vroeger was dat wel echt zo een museum om Lenin te eren, wat nu nogal veranderd is. Nu is het vooral een herinnering aan het gedeelde verleden dat Finland en Rusland gehad hebben, as we all know. Dus dat was wel interessant. Ik ben ook naar het Spy Museum gegaan. Dat was minder interessant. We hebben ook 2 observatietorens bezocht. Een hele grote en dan een iets kleinere, waar ze de beste donuts van Finland verkopen. Dus ja, I had to be there. En we hebben ook een ijshockeymatch gezien. Was ook echt super vet. Ja, ik weet niet. Ik had dat nog nooit gezien in het echt. Enkel zo op tv of in series. En het is wel echt mijn vibe. De arena zelf was ook echt super cool. Ja, meer van dat. En ik heb ook een trui gekocht van de ploeg die wij gezien hebben, Ilves, wat geen leeuw is. Ik weet niet meer wat het is. Het is een Ilves. Maar ja, die had ik aan om te supporteren. Vind ik leuk, fijn. Oké, let's talk about culture shock. Eerlijk gezegd had ik echt niet verwacht dat ik daar last van ging hebben. Ik heb vooral schrik van de reversed culture shock ik begin al talen door elkaar te slaan. Wanneer ik terug naar huis ga. Maar toch ben ik hier wel even met mijn kop tegen de muur gebotst of zo. Het leven zelf vind ik echt fantastisch. Heel fijn dat alles rustig is en ook gewoon hoe de stad en het land is. Alles is heel breed en wijd. En in België heb ik soms het gevoel dat ik te groot ben, letterlijk, voor de wereld. En dat is hier niet het geval. Maar de echte cultuurshock kwam wel als school begon. Alles gaat hier zo ontzettend traag. Even traag als het leven. En dat was voor mij wel echt even een puntje van... Wauw. Iets waar wij in België een half uur voor krijgen, doen ze hier in 2 uur. Het is gewoon waar in België die druk soms te hoog kan liggen, is de druk hier gewoon niet te bespeuren. En ik ben wel iemand dat dat nodig heeft, zo die druk of toch een beetje academische validatie om te weten ik ben iets aan het doen, ik ben iets aan het leren, ik word beter. Maar daar heb ik mij gewoon even moeten overzetten. En ook gewoon beseffen van het hele Erasmus gegeven draait niet alleen om wat je op school doet. Het heeft er wel mee te maken, maar het feit dat je in een andere taal gaat spreken, het feit dat je mensen uit andere
culturen leert kennen, dat je hier je leven doet en gaat reizen. Dat hoort ook allemaal in dat pakket van dingen die je meeneemt naar huis. Soft skills die je opbouwt. Dus ik heb me daarover kunnen zetten. En nu ben ik eigenlijk oké. Maar dat was wel echt even een puntje van... En nu? Ik sluit deze video graag af met een vooruitblik op volgende maand, oktober. Het begint eigenlijk allemaal zaterdag, 1 oktober, want it's my birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ik ga niet zeggen hoe oud ik word, want dat is een dingetje aan het worden. Maar op mijn verjaardag organiseert de pastoor van de school, ja, de school heeft hier een pastoor, een uitstap naar een national park, natuurpark. En het heeft de toepasselijke naam Hell. So I'm going to hell on my birthday. Ik ga ook nog zeker 2 keer naar Tampere. 1 keer voor een ijshockeywedstrijd nog te kijken met mijn vrienden. En een andere keer ga ik naar Anastasia, de musical, in het Fins. Dus ik ga er geen hol van verstaan, maar ik voel de vibes. Halverwege oktober hebben we ook een week vrij. Dus natuurlijk ga ik reizen. Ik ga eerst naar het noorden van Finland meer, naar Oulu. Dan keer ik terug naar hier voor 1 dagje. En dan vlieg ik naar Oslo in Noorwegen. Blijf ik daar een paar dagen. En van Oslo vlieg ik naar Riga in Letland. Blijf ik daar ook een paar dagen. Dan vlieg ik helemaal terug en ben ik normaal gezien mooi op tijd voor de Finse les. Voor de rest ga ik mij gewoon laten verrassen en ben ik super benieuwd naar wat Finland mij nog te bieden heeft de komende maanden. Super tof dat je tot hier hebt volgehouden. Ik heb geen idee hoe lang dit gaat duren, maar toch, respect, thank you. I appreciate you. En zoals de Finnen zeggen, moi moi. Dat is dag in het Fins.